Achter mij binnen de tarriedings voor het Ieperlofstik Sense Offenders in volle gang. Marijn Korver die zal het hier afstuderen aan de MBO kunstopleiding D-Drive in Ljouwert. Mooi dit stik. Aast meer hierover, ik zal hem eerst vertellen wat we oors nog in dit programma hebben. Dit is de laatste uitsturing van de simmer en stiet volslooien in het teken van de Oscars van de Ieperlofspullen, de Gouden Gurbes. Neem nou Boukje van Heijem. Zij schreef het script van zowel Brondgem als de Harkema en maakt het hier toch twakkie kans op een Gurbe. Brondgem speelt het stuk Cupido over leefde en lust. In Snakkerborden spelen ze het Kessenhof, de enige toneelklassieker van deze simmer, schreeuwt door Tsjechov in 1903. In Ljouwert wordt, naast Sense Offenders, het Ieperlofspul lang en gelukkig opvierd van Caro Kroon. Dat gaat over hebzucht en materialisme. En Warkum staat hem op bekend terrein met de voorstelling Oud Izer, naar een schilderij van Jopie Huisman. Zowel in Brondgem als in Snakkerborden wegen ze haren dit hier aan klassieke verhalen. In Brondgem spelen ze Cupido, baseren op de Griekse mythe van Amor, het zwaantje van de levensgodin Venus. En in Snakkerborden spelen ze van Tsjechov de Kessentuin. Beide verhalen over de leefde en romantiek. De vraag wat wij ermee heen gaan is, waarom deze stikken? Wat maakt het zo bijzonder? ...50 spelers hebben we hier. En dat is inclusief een voltallige drumband hebben we erin. Die een plak had in het geheel. En ik had tocht van een groot spul. Hege tribunes, heeg decor. Een soort oude Griekse arena. Met de spelers die spelen zullen. En dat is eigenlijk de intentie geweest toen ik de eerste keer dit stik leidde. Grut. De eerste scène die hem schildert is een man van een Ierde die zijn leefde verlenen is, zijn vrouw is bij hem bijgegaan en hij denkt nou over hoe er haar weer omkrijgen zal. Achter schilderen en mooi begonnen en actie. Doos is wat onwaarschijnlijk hoor. Ik ben meer met de klompen aan bijna, maar het me eigenlijk niet. Of best bang als dat mannelijk genoeg bent? Met zo'n man met macho wijze, hè? Net van die softies, krijg het mee. En wat gaat er nou mee bereiden? Ik begreep niet van die vrouw, jong. Wie je net? Houst u van Griet? Ja, wees. List gaat dat ik merken. Jongen, ze kan me zo vaak gehad. Wel, ik bedoel, dat zult hem net al lezen, als is de 3 keer op een dag. Dit stuk gaat over Cupido. Cupido. Dat is een stuk dat vanuit de gehoorde vrouw de leefde gebracht wordt maar onder de mens ziet. En werd er al Erosieten die onder Afrodite spelen. En die hebben testosteron gebracht bij de mens ziet. En dat er is de leefde onderin op de mens ziet. Volledig op halslijn. En dat moet hersteld worden. En nu is Cupido, de winnaar het famke, die is gekozen om de leefde weer rond te brengen bij de mens ziet. En als slag het, we zullen het zien. Waarom ben je daar zo laks? Zet de sokken er eens in. Waar erotiek en leefde uit elkaar hellen? En waar uw levens aan peum besmet met hege concentraties testosteron? Hoe hiest u eens? Dat zei ze niet. Maar ik hou die in de gaten. Dan smiest mij net weer mijn stieren op een kop. Als ik maar één ierling verliest dat verkeerde dieren, dan smiet ik dan je Steven van kilo op een kop. Ik denk net dat je onderwunnen brengen kan wat het van een warm doet. We zetten het brand op elkaar, we zetten het donker op elkaar, we zetten die klooi hier in Noord zetten we op elkaar om een mooi elkaar een geweldig spektakel van te maken. En brand gaat er wel iets extra's. Vast aan dit dwarpje, wat 300 man. En nog een keer! Het gaat over Ljubov Andreevna, een landeigenaresse die haar geld erdoor heeft gejaagd in Parijs. En als ze terugkomt zijn de schulden zo hoog opgelopen dat het landgoed wellicht verkocht moet worden. En dat is niet wat ze wil. Daar zijn ze! Wat heb ik toch? Ik krijg het zo koud. Ja, vriendjes, daar binnen ze. We hebben koffie in het jongen.
Ik ben blij dat ze me nog kennen. Ik heb het boek genomen en ik kreeg er ontzettend veel Vorig jaar hebben we voor het eerst een klassieker gedaan. En dit jaar weer. En ja, ik vind dit een prachtig stuk. Ik heb hier heel veel mee. Dus het ligt me heel na aan het hart. Weet je nog, mama, welke kamer dit is? Ja, de binnenkamer. Hier had ik nog slap door de gliedzwieën. En ik viel me nou weer correct zo als een liedspamke. In deze scène zie je de opkomst van het hele gezelschap. Lyubov Andreevna komt terug uit Parijs. Ze wordt opgewacht door Lapagin, een zakenman. En iedereen is eigenlijk opgewonden dat ze terugkomt. Daar wou ik hem op pakken. Dat hele stuk? Ja. Telegram, daar komt elke dag in Juster en die Jordanië. Die wilde maar zo ziek, we hebben ze meer ontdekt. En dan zou je ja, precies. Ja, dus gewoon lekker gaan. Maar als je even een tekstfout maakt, maakt niet uit. Zonder hem ken ik niet. Denk net verkeerd om mij, Peetje. Zes maar neer, Peetje, mij. Zes maar neer. Nee, meneer Kweel, ik zal plan u steeds, maar het jou uitroepelen. Dat mij is toch helemaal net zo sissen. Het is een schurker, je bent de enige die dat niet in de gaten had. Het is een mindervet, een vent van neer. En toen gedraagst hij nog altijd als een skwal, jongen. Nou, hè? Ach, wees nog rustiger als een man, hè? Op die jaren. En dan mag je net weten wat het budget om van hier te houden. Ja, dan zoest dus voor eerlijk worden, maten. En die Sanne en de eerberens van die had ik neer te budgetten. Dit is verschrikkelijk. Dat was niet eens. Ik stem boven de leerde. Ach, doe stuppen. Doe sticht hond al met boven de leerde. Doe best om mijn vies te spreken. En stek onbenauw. Wat je ziet in de scène is dat Lyubov Andreevna eigenlijk aan de student aangeeft, die op een gegeven moment zegt, ik sta boven de liefde. Geeft ze aan van, nou, wat denk je wel niet? Niet weten wat liefde is op jouw leeftijd. Alles gaat om de liefde eigenlijk. En dat is zo tekenend voor het personage. Zij geeft veel op voor de liefde. Ze heeft een man in Parijs zitten die haar helemaal leegzuigt. En ja, zij gaat dat aan. En dat vind ik ook het mooie van haar karakter. Ze is iemand die voor het leven gaat. Ook als het pijn doet. Sense Offenders is een stuk dat speelt op een louter industrieterrein, op een afvalbult en gaat over een groep anarchisten die het haar verzet in de oerheid, die het in het belang van de veiligheid hield niet meer van hun vrijheid oppakt. Het verhaal is een beetje aan de hand van een apocalyptische tijd waarin de overheid is uitgegroeid tot iets wat alles wil beheersen. En hier op de vuilnisbelt zijn een aantal mensen die zijn samengekomen omdat ze dat niet willen. En we volgen het verhaal van een infiltrant van de zwart-witte overheid die hier gaat infiltreren om zodoende allemaal informatie los te krijgen. Maar hij raakt daarbij een beetje verstrikt in zijn eigen gevoel. Even een rustmomentje hebben nou. Ja, klopt ja. Want gaat het nog? Sense Offenders is een afstudeerproject van Marijn Korver. Hij zit op de mbo-kunstopleiding D-Drive van het Friesland College. Ik ben eigenlijk begonnen met de locatie. Want ja, ik wou iets bijzonders neerzetten. En dat begint bij mij bij de locatie, in dit geval dan. En daarna ben ik gaan kijken van, nou, wat is een beetje, wat stuit me op dit moment tegen het borst. En nou ja, dat is toch wel de hele vorming van de overheid die nou echt aan het evolueren is tot een materialistische, emotieloze machine, weet je wel. En waarin mensen uitgedrukt worden in geld. En wat kost een overheid, wat kost een muzikant, wat kost een allochtoon, wat kost weet ik veel, dat soort dingen. Uiteindelijk komt het gewoon heel mooi bij elkaar dat we dus ons een beetje afzetten tegen dat materialistische systeem, waardoor dus ook op kunst en cultuur heel veel bezuinigd moet worden. En laten wij dus zien dat we gewoon met een hele grote bult afval en een hele grote bult vrijwilligers en een klein beetje budget, dat we gewoon ook een hele grote voorstelling neer kunnen zetten en spectaculair. Ja, we staan nog als voorbeeld nemen terug Halbe Zijlstra van kijk eens even jongens, het kan ook zo. Nou, het zou wel kunnen. Het is wel je moet natuurlijk wel als theatergezelschap moet je natuurlijk wel zonder geld ook gewoon
Dat is toch wel Slim van door. omgaan. Ik al hellen ze alle heel bij de cultuur van Het blijft bestaan. En doe je terug. Ja, tuurlijk. Ja, tuurlijk. Het is wel een beetje Spartaans vergeleken bij die andere. Ja? Ja. Dan zit je mooie kuipstoeltjes en dit is toch even... Ja, dat is de bedoeling, hè? Alles is een beetje tot stand gekomen door middel van afvalmaterialen en allemaal rauwe dingen. Ik bedoel, de jongens repeteren hier ook gewoon met regen. Ja. En het is... Jullie spelen ook gewoon door? We spelen gewoon door, ja. Het is een beetje... Gisteren werd het omschreven als een testosteronvoorstelling. Waarin iedereen gewoon rauw doorgaan en zo. Ik vind dat het publiek ook een beetje er zo bij moet zitten. Sensenvenders spelen Aroende Snoin voor het leerst. Je bent de voorzitter van de jury, hè? Ja, ik ben voorzitter van de jury voor het tweede jaar. Vorig jaar zaten we met Rieneke de Haan en Joop Wittermans. En we proberen elk jaar dus 2 mensen van verschillende leeftijden en van verschillende seksen in de jury te krijgen. Nou, dit jaar zijn dat Rien Schratema en Anne Zijlstra. Nou, die is regisseur en theaterdocent. Nou, die is volgens mij 25. Nou ja, rond de 60 en Rien is tegen de 80. Dat is wel aardig gelukt. Een klein mooi representatieve jury. Ja, oké. De belangstelling om die wedstrijd, maar die Gouden Gurbers maakt het wel, die wordt heel iets groter, hè? Ja, het lijkt er wel op. De eerste paar jaren waren het steeds 7, 8, 9. Vorig jaar waren het er 13. En dit jaar leek het bij 7 te blijven, maar in één keer kwamen er toch weer 5 bij. Dus we hebben er nu weer 12. En het leeft, dat is duidelijk. Heb je hem nou al dezelfde criteria die je hem van tevoren opraadt van je met de derde is zien? Nou, we hebben een keer van tevoren als jury bij elkaar gezeten en bekijken van welke prijzen mogen we straks uitreiken. Nou, waar gaan we op letten? En iedereen kijkt, dat is mij vorig jaar ook wel duidelijk geworden met de vorige juryleden. Iedereen kijkt toch een beetje anders naar de voorstellingen. Als je een acteur bent als Joop, die kijkt er heel anders naar dan Rieneke en weer anders dan ik er naar kijk. En dat is nu ook, denk ik, het geval. Je moet eigenlijk appels met peren vergelijken. En, ja, maar hoeveel jongens op jonge jongens dan zien en zeg maar een gerenommeerd daar moet je ook naar kijken van, ga je kijken. Maar hoor je daar rekening mee? Jawel, we houden er wel rekening mee. Kijk, als je kijkt naar de professionaliteit, dan weet je dat Jorrit altijd hoog scoort op het gebied van professionaliteit. Nou, dat geldt ook voor het Berne Ieperlospel en Jesse Wierum. Dat is ook altijd, die hebben een jarenlange traditie. Dus. En dit zijn jongens die dat 1 of 2 keer doen. En Molk was ook een afstudeervoorstelling. Dit is een afstudeervoorstelling. Ja, daar moet je toch met andere ogen naar kijken. En we hebben altijd de mogelijkheid om een extra prijs uit te reiken. En dan mogen we zelf bepalen waar dat voor is. Antwerpen die ben al uitspelen. Burgum, Jobbegeer en Molkwart die hebben al verwest. Even een lietse update. Dan krijg je niet vergis, lul! Het komt die oorlijn! In Molkwart waard het eerste Ieperlospel van dit jaar opvierd. Jonge theatermaker Romke Gabedraaier studeerde oormans in stik Fisk. Een groot project met een soort professionele help. Maar verdrinken is een soortoplossing. Maar dat zou ik net. Dan bedoel het voor? Weet ik net, ik weet niks. Wat is het? Wat is wat? Het probleem. 18 juli? Ik gek? Echt weer? Dat betekent dat wij dezelfde dag geboren binnen. Dat betekent dat wij bloedbroers worden kennen. De Ieperlofploeg van Burgum speelde de Broadway-klassieker Blood Brothers, oftewel Bloedboon. 6 keer het Ieperloftheater vol. Een succes dus. Eke Jobbegeer wegen de spelers haar om een ouder verhaal. De televisieserie Dagboek van een herdershond looi onder de basis van het stuk De Skeperszoen. Ik moet om 4 woorden bij meneer de pastoor wijzen. Opzetten. Oh. Verdomme. Het stuk werd 3 keer opvierd en weer 3 keer uitverkocht. Wow. Ik ben wel sterk. Ja. Ze zei ik hoor het in mijn tijd. Ik zil die ruilie van het oor. Van Juweta is er in Dron Riep band op een loop. Ze spelen op 2 juli het stuk dat gaat over de mooie, maar ook de tjustere kanten van succes. Kom, ik ga een flesje, dan een piltje en ik ben bloed. Een spetterende Ieperlofspel met zang, doens en muziek.
En ook de band van het bandierbelofspul van Jesterwierum matten nog los. Ze spelen een bewerking van de film Lang Leve de Koningin. Van 24 juni tot 9 juli is zwart-wit te zien. Net alleen nog theatermakers maakt ze theater. Ik beeldje kunstenaars die doggen dat. In Ljouwert maakt het Caro Kroon de voorstelling Lang en Gelukkig. Een merken dat hem helemaal afspeelt in een decor dat maken is van karton. En in Warkum vertelt Henk de Boer het verhaal van de schilder Jopie Huisman. En dat heet Oud IJzer. Oud IJzer of Stjere in het Gelok vertelt net het libbesverhaal van Jopie Huisman. Het luidt krek wat oors. Vertrekpunt van deze voorstelling is een schilderij van Jopie Huisman, van Eusie. Een voddenkeerman, krekt als de schilder zelf. In het stuk is dit de rol van Jos Karre, een roemskaaiende samler. Een archetype dat Henk de Boer inspireerde als een symbool van de menselijke conditie. Dat staat voor de herinneringen die iedereen je meeneemt en je doet al dit krijgsvolle jassen en dat je denkt van zo is het veilig. En die doe je het jaar eruit als dat nodig is. En die karren met al die herinneringen die wordt steeds voller en die koffers worden steeds voller. Totdat ze net met jouw kerst of voor u doen en dan zei je aan de kant met spullen en dan begin ik wat nice. Henk de Boer maakt met Stichting De Paupers al heel wat voorstellings. Brewar uit 2002 begeliks spelen ek hier bij de Hollemaar efter Warkum. Nou, ik ben hier vlakbij, dus ik kuier hier vaak en een eindje verderop heb ik al eens een steekdiende en ik kan me best voorstellen of we dan toch hoe Jopie hebben moeten dat die dit een prachtig plak vindt. Die vong je zijn hiel en liet nou krijgt 3 hiel mijn fijnste eten werden, dus dat zal de baan werden. Ja, en dank is het wel voor. Hup, opgemarcheerd. Ik heb al 100 keer tegen die zei dat je die jas een keer u doen moest. Maar doe vast me mooi in die jas. Die jas passen me al weer voor mijn mekken. Dat zijn alle talen die wij hier in Warkum spreken. Dat is Hilper, Fries, Balzetus, Amelands, Nederlands en we eindigen met, dat verklap ik net. Oud IJzer is een associatieve voorstelling. Met muziek, met video, met een participerend publiek. Maar wat zou nou de kracht van deze voorstelling wezen voor een gouden kurbe? De rondelijkheid hier, zodat wij van de locatie op zich, daar gaan we helemaal van uit. Wij zitten plomp verloren midden in het land. Het publiek zit er midden in. En wij ben lieke van land als het publiek. Ik kan me Sam heel goed redden. Ik vind mijn gelok Sam wel. Er zit een treinkaartje in de koffer. Van Warkum gaan we naar Ljouwert, naar de Nijlandsdiek, bij het atelier van Caro Kroon voor Lang en Gelukkig. Het is het tweede eerpelafstuk van deze beeldje kunstenares, die bij een regiecursus van Frats de smaak van het theater voor goed te pakken kreeg. Ik mag hier eigenlijk niet zijn, want dit is het balkon van de prins. En... oh, daar zou je de prins en Assepoester net hebben. Oh, wat een mooi, leuk, rustig plekje is het hier, hè? Ja, alsof het ervoor gemaakt is. Het is een modern sprookje, dus het gaat eigenlijk over Assepoester en Roodkapje en de wolf en allerlei sprookjes door elkaar. Maar het hoofdverhaal is Assepoester, maar dan een soort moderne versie. En ik heb het decor, omdat er heel veel scènewisselingen in het stuk zitten, ik geloof een stuk of 7, 8 uit mijn hoofd, heb ik het decor zo ontworpen dat het eigenlijk een soort grote taart is die iedere keer draait. En zeg maar bij elke scènewisseling komt er een ander decorplaatje voor. En het klapstuk van de avond, dus het grote bal, die vindt plaats in de taart. En dat zal ik even een tipje van de sluier oplichten. Maar alles loopt anders dan dat je denkt dat het gaat lopen.
Verliezen hier die Caro Welkom in het Bos, een absurdistisch stuk van Alex van Warmerdam. Dit hier is de tekst van Don Duins. Weet je, ik zou als een dag geen prins willen zijn. Het lijkt me echt heel erg moeilijk om prins te zijn. Ja. Ik snap precies wat je bedoelt. Ja. Het is alsof je je hele leven een rol moet spelen. En dat is dus alles zelf. Ja. Afschuwelijk, hè? Ja, echt vreselijk. Ja, af en toe denk ik ook wel van waarvoor in godsnaam, weet je wel. Maar dan, ja, kijk, het is wel zo, ik heb heel veel hulp. Ik heb wel ontzettend veel stagiaires van Friesland College, heel veel. En ik ben gewoon gewend om met een heel klein budget te werken. En daar word je gewoon wel creatief van. Ik bedoel, dat vind ik eigenlijk ook alleen maar leuk. Zo kom je ook op karton, weet je wel. Ik bedoel, ja, dat als je bakken met geld hebt, dan verzin je dat misschien geen eens. Dus, Kom, de avond is jong, we hebben wijn op. En die brengt onze hoofden op hol. Nee, prins, het gaat me echt iets te snel. En trouwens, ik moet je iets vertellen. Ik ben eigenlijk niet degene wie je denkt dat ik ben. Ach, dat geeft niks. Ik ben ook niet degene die je denkt dat ik ben. Boing, boing. En wat kost een kaartje? €15 met gratis consumptie. En dan hebben we rosé, ranja en roze koeken. Nou, dat wordt gezellig. Wacht! Nou, even. Oh, was ze echt? Of slechts een projectie van mijn prinselijke fantasie? We moeten nog eventjes vooruitzien naar de Jest, want daar speel je nog twee stukken. Jorvert en de Harkema komen dan nog maar een stuk. En dat is voor onze jury natuurlijk, er zit een heel gat tussen juli en september. Vandaar dat wij in juli, als er 10 geweest zijn, de koppel bij elkaar steken en kijken van een eerste selectie maken van wie blijven er in de race voor de prijzen straks. En dan hebben we dus straks na Harkema en Jorvert een iets minder zware taak nog. En dan 9 oktober, volgens mij zaterdag 9 oktober, in ieder geval het tweede weekend, of zaterdag 8. Dan is de uitreiking van de Gouden Gulbers in de Harmonie. Oké. Dus dan... Ben je benieuwd? Ja, heel benieuwd. Wat ons nog te hoeveel wachten binnen dat trouwens? Want je hebben... Ja, we hebben 5 hebben we volgens mij. Beste stuk, beste vormgeving, beste hoofdrol, beste bijrol en een extra prijs. Plus dan de publieksprijs die dan bepaald wordt door de mensen die hier komen en dus een formulier mogen invullen. En er is ook nog een lekenjury van 5 personen, die tellen dan ook voor de helft mee voor de publieksprijs. Want die gaan dus ook elk stuk af en die geven ook een beoordeling. En dat telt dan voor de helft mee en de andere helft is dus van de mensen die hun briefjes inleveren na afloop van de voorstelling. Oké, nou, hartstikke mooi. Dit weer de laatste kaartje van dit seizoen. Na weekend stappen we op een boord in Schiel om een serie oorlogsjournaals voor je te maken. Van nou, bedankt voor het zien en nog een andere keer.